Volharding is de vrucht van ellende. Wij roemen ook in de verdrukkingen, omdat wij weten dat verdrukking volharding teweegbrengt. Romeinen 5 vers 3. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Het woord volharding in de bovenstaande titel en in de schriftlezing van vandaag kan duiden op het vermogen om standvastig te blijven onder druk en moeilijkheden, zonder op te geven. John A. Whitmer schreef, alleen de volgeling van Christus die lijden heeft ondergaan, kan veerkracht en uiteindelijk karakter opbouwen. Ik nodig de heer Christian Suharto van Battera Rayawali Nusantara, Baranes, uit om de lofzang op de prachtige familie van de oude, Kiesje, Battera Kasi te vergezellen en de volgende lofzang te zingen. Mooi is uw plan, Heer. In mijn leven, ook al weet ik het niet. En ik begrijp het niet. Al jouw wegen. Ik kende God niet eerder. Ik voel me zwaar. Het hart lijdt. En ik ben hulpeloos. Tegenover alles. Maar ik begrijp het nu. Jij helpt mij. Nu zie ik en voel ik. Je plannen zijn prachtig. Maar ik begrijp het nu. Jij helpt mij. Nu zie ik en voel ik. Je plannen zijn prachtig. Toen de apostel Paulus de gemeente in Rome leerde dat lijden volharding voortbrengt, Romeinen 5 vers 3, sprak hij vanuit persoonlijke ervaring. Hij werd mishandeld, gegezeld, gestenigd, leed schipbreuk en werd vervolgd. Hij bleef echter standvastig in het geloof en ontweek niet zijn verantwoordelijkheid om het evangelie te verkondigen, omdat dat zijn recht was als volgeling van Christus, namelijk het goede nieuws over Jezus Christus te verkondigen. Voor Paulus is leven Christus en sterven winst, Filippenzen 1 vers 21. Als wij momenteel voor een moeilijke beproeving staan, vereerlijk God. Onder Gods wijze leiding is alles wat ons overkomt, of het nu prettig of pijnlijk is, bedoeld om een karakter te ontwikkelen dat lijkt op dat van Christus. Daarom kunnen wij ons verheugen in het lijden. Toen ik voorzitter van de RT in ons dorp was, vroeg een vrouw, mevrouw FRSC, mij, zou u bereid zijn te bidden zodat ik geduldiger kan zijn? Er ontstaan namelijk vaak conflicten in ons gezin, meestal vanwege mijn ongeduld. Ik begon te bidden, God, stuur moeilijkheden naar deze moeder in de ochtend, stuur moeilijkheden gedurende de dag, stuur ze naar haar toe. Op dat moment onderbrak de moeder van FRSC hem, nee, het is geen probleem. Ik vraag om geduld. Ja, dat weet ik, antwoordde ik, maar juist door tegenslagen leren we geduld te hebben. Prijs God, 2 weken later getuigde mevrouw Pater SC tijdens de ecumenische bijeenkomst in ons dorp dat de gebeden die we hadden gebeden een zegen waren, amen. De inspiratie voor vandaag is, wie altijd op God wacht, zal niet verpletterd worden door de last van moeilijkheden. Indah rencanamu Tuhan di dalam hidupku, walau ku tak tahu dan ku tak mengerti semua jalanmu. Dulu ku tak tahu Tuhan, berat ku rasakan, hati menderita dan ku tak berdaya menghadapi semua. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu.
indah rencanamu Tuhan di dalam hidupku. Walau ku tak tahu dan ku tak mengerti semua jalanmu, dulu ku tak tahu Tuhan, berat ku rasakan, hati menderita dan ku tak berdaya menghadapi semua. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu.